Het Dokkinga College in Dokkum leert leerlingen zelfs zoene hapjes meitsje, om het belang van zoeneten duidelijk te meitsjen. De leerlingen doen hut harden best om er wat lekkers van te meitsjen. En alle weken meitsje leerlingen een oorzoen hapje. Broodjes met aai en ham en cheese erin. En eerst het broodje uithalen en dan de ingrediënten erin. Want als ik net te veel ongezond eten verkeer heb in de kantine, dat is niet goed voor je. En als de zoenen lekkernijen kleer binnen, is het tijd om de verkeerskills uit de kost te heljen. Tiere mij dokwerk verkeep je de leerlingen de zelfsmakke lekkernijen. Een peer Elien ziet dit nog heel oors. En wie er alleen nog maar 2 snoepautomaten op de squallen te vinden. Toen hebben we om ons heen gezien en toen had Hilbrand dus mijn dokwerk een afspraak maken van dat we even langskwamen met 10 leerlingen. En toen hebben we even praten, nou, wat het de leerlingen voldienen, nou, dat voldienen best. En dan zei de samenwerking begon. Nou, en dat rent echt van het eerste moment als een trein. Ze gaan soep, ze gaan smoothies, ze gaan vers gebakken koeken en ze gaan broodjes. En nou ja, dat is beter dan als ze een poeder chips halen en zulke dingen. Dus we zijn goed bezig met dat het een gezonde squalle wordt. Zo'n 100 leerlingen warm je de kantine binnen, waardoor het verkeepje beginnen kon. Leerling Jan Renier mocht je het verkeer bewijzen van zijn eigen zelfsmakke broodjes. Het rent best wel goed. Ik had dit net verwacht. Ik dacht dat we minder broodjes soms verkeerpje dan dat we nou verkocht gaan. Vindt het belangrijk dat het op een gezonde squalle zit? Ja, dat is chips, kipers, dat is net gezond voor die. Gerente, dat is goed en fruit. Dus eigenlijk ben ik er wel maar hier dat ze dit doen. Is er ergens concurrentie? Je hebt de prijzen redelijk leeg, maar toch zie je soms wel een frikandellenbroodje of een poetsje chips hier in de kantine? Ja, dat zullen we nog steeds wel. Maar we vallen minder als dat het oors weer. Oors weer er neer te krijgen in de kantine en dan gaan ze dakken in. Om poedenchips en zulke dingen te kopen. En dat gebeurt nou wel, maar langs vallen het meer.